Dron Riep speelt dit hier uit de loft. Een mooi verhaal werd Steven Spielberg de film The Terminal al zo maken. Het idee om er een nieuwe losspel van te maken komt van Jelmer Hoekstra en ze regisseert het ik. Er zijn een soort regisseursaudities, tenminste een oproep in de kranten van hey, wij hebben de plak en de middelen, hij joden het idee en weet ik het wat. En ik kreeg gewoon een idee voor de stick, dus dan ga ik dat uitwerken, een soort plan van maken, een concept. En dat ga ik inzinnen en toen mocht ik komen op gesprek. Ja. Dat was heel leuk. Het was eigenlijk een heel leuk gesprek. Ja. En toen hier zoiets van, nou, dat willen we wel doen. Ik heb bezocht om een andere discipline er wat oors in te brengen, namelijk de doens. En figuratie, om dat veel meer trommel herinneren te laten. Dat beweging, in wordt met de tekst eigenlijk, met teksttoneel. Ja, ik heb er gewoon een idee van, maar als ik nou het resultaat zie, dan werkt het eigenlijk heel verrassend goed. What's the purpose of your visit? Business or pleasure? Ja. Je komt uit Cracovia, meneer? Cracovia. Ik kijk door een man, die komt naar Amerika toe om bepaalde redenen. En als hij in de loft zit, wordt er een coup gepleegd, een revolutie in zijn land. En hij maakt Amerika net in, want zijn paspoort is net jolig. Hij ken ik net wel waarom, want hij heeft geen visum en geen ticket enzovoort. Maar als gevolg dat hij een jaar lang op een vliegveld wennet. Nou, wat er dan allemaal gebeurt, voor gekkigheden en rare fratsen. Nou ja, wen je op. Het is natuurlijk net een plak om te wijnen. Nee. Dus dat is al grappig en vreemd. Ja. Cracovia. Meneer Nikolai. Het is een wierbad verhaal, maar Dron Riep jouwt er een eigen invulling aan. Joen is de première en daarna wordt het nog 4 keer opvierd. Doorheen een succes.